Welkom bij het ministerie voor Zelfzorg. Het ministerie voor Zelfzorg maakt elke twee weken een nieuwe Zelfzorg-podcast. En we maken ook regelmatig een podcast met experts. En vandaag heb ik een heel leuk gesprek voor jullie in petto met Janneke van der Meulen. Want Janneke van der Meulen, die weet heel veel over gezondheid, over leefstijl. En ik denk dat het is ontstaan naar aanleiding van haar topsport. Maar daar gaan we natuurlijk alles over weten vandaag. Ze is ook auteur, zelfstandig ondernemer. Dus ik denk een hele leuke podcast gaat het worden. Hartelijk welkom, Janneke, hier in mijn camper. Ja, dankjewel. Ja, een hele bijzondere locatie vandaag in de camper. Ik heb het niet eerder meegemaakt. Ik ook niet. Jij ook niet. Nee. Dus, nou ja, mooie ambiance, prachtig uitzicht. We hebben net een hele leuke opname gemaakt, waarbij ik in jouw uitzending zat. Ja. En ja, ik wil natuurlijk heel veel van jou weten over gezondheid. Ja. Nou ben jij een topatleet. Je bent een sportster in hart en nieren. Ja. Je bent professioneel kustroeister, toch? Zo heet dat. Ja, ik ben als student begonnen met roeien. Ik ben in Friesland geboren. Hier in deze provincie. En ik heb altijd aan het water gewoond. En ik heb heel lang bij mijn vader zitten zeuren of ik een aanhangmotor achter het bootje mocht. Ja. En dat mocht nooit van mijn vader. En hij zei, nee, je roeit maar even naar de overkant. En net zo lang gezeurd tot ik een aanhangmotor kreeg. En toen heb ik letterlijk tegen mijn vader gezegd, en ik roei nooit meer. Ja, dat is dus compleet mislukt. Want als student hadden we een huis gekocht in Rotterdam. Heel veel studenten gingen een kamer huren. Maar ik heb tegen mijn vader gezegd, van, is het niet slimmer als wij een huis kopen? En dat ik zelf daar een kamer van heb en de rest van de kamers ga verhuren. Nou, vond hij wel een goed idee. Dus dat hebben we gedaan. En toen kwam er een roeier bij mij solliciteren eigenlijk voor zo'n kamer. En ik keek die jongen aan en toen dacht ik, zo. Dat ziet er gezond uit. Dus ik een beetje, oh, roeien. Nou, ik had gewoon nooit bedacht dat dat ook een sport zou kunnen zijn of zo. Dus ik ben met hem mee geweest en het was liefde op het eerste gezicht. Ik vond het echt direct fantastisch. Ik heb alleen wel gezegd van, het lijkt mij wel een beetje saai als je dag in dag uit zo'nzelfde haaltje op zo'nzelfde stukje water gaat doen. Dus ik dacht, laten we dit dan een jaar doen. En dan denk ik dat ik er helemaal klaar mee ben. Maar ja, we zijn nu 20 jaar verder. En ik vind dat steeds fantastisch. Ja. 20 jaar verder. Ja. Maar ik weet ook dat je best wel wat prijzen in de wacht hebt gesleept. Ja. Want je bent huidig Europees kampioen, vertelde je net. Ja. Maar ook wereldkampioen. Ja. Ja. En dat is dan... Dat is niet wat ik ben, hè. Nee, dat is niet wat ik ben. Maar ja. Je bent regerend. Ik was als eerste over de finish. Je was als eerste over de finish. Ja. En dat is voor het kustroeien, toch? Ja, dat is kustroeien. Ja. Maar ik heb ook, dat noemen ze dan flat water rowing. Dat is in een... Flat water rowing, dat is wat je op de Olympische Spelen ziet tot de dag van vandaag. Dat zijn hele lange, dunne boten. Dat kun je vergelijken met een racefiets. Daar kun je dus ook alleen maar heel hard rechtdoor mee roeien. Mm-hmm. En kustroeien, dat wordt ook Olympisch. En dat kun je meer vergelijken met mountainbiken. Dat zijn kortere, bredere boten, super wendbaar. En daar kun je mee over golven roeien. Dan durf ik gewoon bijna niet om me heen te kijken. Want dan denk ik echt, wat een geweld, wat een kracht. En dan ga ik toch gewoon roeien. En dan blijk ik daar gewoon hele parcours, ja, hele tochten mee te kunnen roeien over dat wilde water. Ja. Ja. Ja, de kant die ik met je op wil is natuurlijk de kant van gezondheid. Ja. En nou ja, ik denk dat de meeste luisteraars zijn geen topsporters, maar sporten wel veel. En wat belangrijk is met sport, of dat nou op professioneel of recreatief niveau is het herstellen. Ja. Want ik weet als geen ander dat als je te veel sport... Dan krijg je stress en als je niet voldoende herstelt en weer op de fiets stapt of in een roeibootje stapt zonder dat je goed hersteld bent, dan breek je meer af dan het goed voor jou is. Ja. Kan je vertellen hoe dat is ontstaan, dat je bent gaan interesseren voor gezondheid? Was er een aanleiding voor of gebeurde er iets anders, zeg maar, tijdens je sport waardoor je geïnteresseerd bent geraakt in een gezonde leefstijl? Ja. Nou, het zou natuurlijk fantastisch zijn als ik nu als spreker echt zo'n breakthrough moment heb, maar dat heb ik niet. Nee, het zijn voor mij allemaal verschillende dingen geweest. Toen ik 15 was, toen kreeg ik mijn eerste fysieke klachten.
Ik had heel erg spastische darmen en een hele slechte huid. En na de maaltijd kakte ik altijd enorm in. Dus ik had, als ik dan had gegeten, dan dacht ik altijd... Poeh, nou, nee, geen afwas. Nee, niet met de hond lopen. Nee, ik moest zitten. Ik moest echt zitten. Terwijl dat paste helemaal niet in mijn agenda, weet je. Ik heb 100 dingen te doen. Ik moet 100 dingen brengen in deze wereld. En voor uitbuiken en geen energie hebben, daar heb ik gewoon geen tijd voor. Dus toen ben ik echt begonnen met... Ja, en toen was internet net in opkomst, om echt te kijken van, ja, altijd honger bijvoorbeeld ook, na een grote maaltijd. Ik kon echt een brood opeten en een halve pot pindakaas en dan wist ik van, nou, ik heb nu iets van 2000 calorieën gegeten. Maar als je me echt zou vragen, ben je verzadigd? Nee. Altijd nog dat knagende gevoel waar ik helemaal, ja, scheidziek van werd. Sorry voor mijn taalgebruik. Ik zou dat graag mooier willen zeggen. Maar dat is wel hoe ik me voelde. Ik vond het gewoon echt irritant. Dat ik dan, had ik net veel gegeten. En dan wilde ik gaan studeren. Of dan wilde ik iets gaan publiceren of produceren. En dan had ik de hele tijd dat stemmetje in mijn hoofd. Het zei, moet je niet misschien nog even wat eten? Want ja, volgens mij heb je echt niet genoeg gehad. En ja, ik werd daar niet goed van, om het maar zo te zeggen. En ik ben toen echt letterlijk gaan grasduinen. Gaan grasduinen. Zo van, ik paste op een gezin en daar lag het boekje wat je bent wat je eet. Ja. En dat ben ik gaan lezen. En toen dacht ik van, hey, er is dus een relatie tussen wat je eet en hoe je je vervolgens voelt. Ja, voor jou natuurlijk een open deur, maar... Ja, er is een relatie. En ja, ik voelde dat bij mezelf ook. Ja, ik voel dat ook. En daar ben ik mee aan de slag gegaan. Dat was een begin. Oké. En ik heb 2 masters afgerond aan de Erasmus Universiteit. En het allerbelangrijkste wat ik daar heb geleerd... is de bewijskracht van verschillende onderzoeksmethoden. En ik leerde dus al heel snel dat misschien wel 85... misschien wel meer... Van het biomedische onderzoek is eigenlijk gewoon crap, om het even zo te zeggen. Oké. En dat wil zeggen, en dat zijn onderzoeken die hebben te maken met ziekte en gezondheid. Mm-hmm. En het gros van die onderzoeken, dat is niet repliceerbaar. Dus dat betekent dat, stel je voor, wij doen echt als serieuze wetenschappers een onderzoek, maar we proberen dat 2 jaar later opnieuw na te doen, dat we ineens compleet andere resultaten krijgen. Dat is bizar, toch? Ja, dat is bizar. Ja. Ja. Dat heeft dus... Nou ja, in ieder geval 85% van de onderzoeken is dus niet repliceerbaar, maar misschien nog wel meer. Want ik merkte dat ik op een punt kwam dat ik ook een beetje scheidziek werd, om het maar zo te zeggen, van al die tegenstrijdige berichten. Ik dacht, hoe is het nou toch mogelijk dat mensen die zich allemaal beweren serieus te verdiept te hebben in wat is nou gezonde voeding... zo lijnrecht tegenover elkaar kunnen staan. Dat is toch raar? Ja, dat is heel raar, ja. Dus ik wilde gewoon, als rechercheur die ik ben, wilde ik gewoon weten, hoe kan dat? Ja. Hoe kan dat? Hoe kan het dat er zoveel tegenstrijdigheid is? Hoe kan het dat er zoveel verwarring is? En nog belangrijker, wat moet ik doen om vet gezond te zijn? Ja, precies. Ja, precies. En als je dan kijkt naar die verwarring, wat heb jij ontdekt? Ja. Hoe is die verwarring ontstaan? Hè? Voordat we zeg maar, naar de oplossingskant gaan. Maar eerst maar even iets over die verwarring. Want ik denk dat heel veel mensen namelijk die verwarring wel kennen. Ja. Want je hebt zoveel verschillende leefstijlen, diëten die je worden voorgeschoteld. En de andere goeroe die vallen over elkaar heen. Ja. Ja. En we kennen natuurlijk wel bekende namen. Het zijn er niet zoveel. Hè? Die vind ik allemaal goed werk verrichten. Maar er zitten toch allemaal weer verschillen. En iedereen heeft zijn eigen mening. Ja. Maar waar ben je achtergekomen? Ja. Nou, ik heb 6 jaar dan op de Erasmus Universiteit gestudeerd. Ik ga proberen om in minder dan 6 minuten dan jou uit te leggen wat ik daar heb geleerd. Maar dat noem je de piramide van bewijskracht. De piramide van bewijskracht. Piramide, leuk! Ja, weer piramide. Leuk. De piramide van bewijskracht laat eigenlijk zien dat het gros van de onderzoeken, dat is dus die onderste laag van de piramide, die hebben om allemaal verschillende redenen eigenlijk een hele lage bewijskracht. Bijvoorbeeld reageerbuisonderzoek, waar dat heeft een hele lage bewijskracht, omdat jij natuurlijk ook wel snapt dat jij veel complexer en magischer bent dan 2 losse stoffen met elkaar in een reageerbuis. Ja. Nou, dat is dus de reden waarom die, dat weet ook iedere wetenschapper, die studies, ze zijn leuk, ze kunnen aanleiding geven tot vervolgonderzoek, maar aan zich zijn ze eigenlijk niet geschikt
om te gebruiken voor wat jij nou wel of niet moet eten of wel of niet moet doen en laten. He, dus de resultaten van zo'n onderzoek, ja, ik zou ze zeggen, kijk daarnaar, maar doe er vervolgens niks mee. Ja. Toch zijn er boeken volgeschreven waar dit soort onderzoeken worden aangehaald om bijvoorbeeld een claim te onderbouwen. Dan hebben we daarboven hebben we de laag van dierproefstudies. Nou, we weten echt letterlijk al 100 jaar lang dat iets wat heel succesvol kan zijn op een rat, een kat, een muis, een paard, een hond, een aap, dat dat letterlijk tegenovergestelde effecten kan hebben in het menselijk lichaam. Dus ook dat soort onderzoeken zijn eigenlijk, ja, dat zijn gewoon, die zijn ook niet geschikt voor jou. Ja. Maar ook tot op de dag van vandaag worden die onderzoeken massaal gebruikt om claims te ondersteunen. Ja, vooral met ratten en muizen, ja, en met, ja, apen. Die, ja, worden heel veel gebruikt. Heel veel gebruikt. Ja. Terwijl er wordt echt ook heel hard ingezet om daarmee te stoppen. Want wat die dieren moeten ondergaan is echt, echt, echt vreselijk. Het is echt vreselijk. En we weten vervolgens dat, stel je voor iets wat dus op een aap succesvol kan zijn. En we denken we lijken op apen, maar dat klopt. We lijken erop, maar tegelijkertijd zijn we totaal anders en verschillend. Kan zo'n middel voor ons echt tegenovergestelde effecten hebben. Dus ook dat soort onderzoeken, ja, daarvan vind ik niet eens dat ze nut hebben. Die zouden we wat mij betreft echt moeten afschaffen. Nou, dan hebben we bijvoorbeeld daarboven weer, heb je case-studies. Ook case-studies, het is leuk. Ze worden volop gebruikt. De krant staat er vol van. Maar bewijskracht is echt 0,0. Ja. Er zijn veel te veel variabelen. Je kunt er, ja, wie betaalt, bepaalt. Dat zien we ook nog eens. Dat in 95% van de gevallen komt een onderzoek altijd ten gunste van degene die het onderzoek heeft betaald. Nee. Dus een hele belangrijke vraag als je iets leest is altijd: wie heeft dit onderzoek betaald? Ja. Wie is de sponsor hierachter? Wat voor belangen zitten hierachter? Want dat kleurt onderzoek echt enorm. Nou, dan heb je nog twee typen onderzoeken die worden al wat robuuster. Dan heb je bijvoorbeeld de cohortonderzoeken. Dan ga je voor een langere tijd een hele grote groep mensen observeren. Ja. Hè, dat is bijvoorbeeld wat ze bij de Blue Zones hebben gedaan. Ja. 30 jaar lang. 30 jaar lang, precies. Een hele grote groep mensen die significant vaker in goede gezondheid ouder dan 100 worden. En dan ga je echt kijken van wat doen deze mensen? Wat hebben ze? Wat laten ze? Wat eten ze? Wat drinken ze? En dan mag je zeggen, zoals bij de Blue Zones bijvoorbeeld, er kan wel eens een relatie zijn tussen het eten van heel veel fruit en groenten en optimale gezondheid. En er kan ook wel eens een relatie zijn tussen het hebben van stevige sociale banden en het hebben van een goede gezondheid. He, we mogen niet zeggen van het eten van fruit en groenten veroorzaakt een goede gezondheid. Nee, dat mag niet. Je mag alleen spreken over een relatie. Ja. Nou, en daarboven heb je dan weer experimenteel onderzoek. He, we komen bijna aan de top van de piramide. En dat, als je een experiment doet, dan neem je weer een hele grote groep mensen. En die split je dan random in tweeën. En dan zeg je tegen de ene groep, ik noem maar wat. Je mag iedere avond eten wat je wil, als het maar geen dierlijke producten bevat. En tegen die andere groep zeg je, je mag iedere avond eten wat je wil, maar er moet iets van dierlijke producten in zitten. Ik noem maar wat. Ja. En als er dan na een jaar verschillen ontstaan in die groepen, bijvoorbeeld met betrekking tot bloeddruk, dan mag je bijvoorbeeld zeggen, nou, het eten van een plantaardige maaltijd in de avond veroorzaakt een lagere bloeddruk. Ik zeg maar wat. Ja. Nou, en nu komt de magie. Als je die cohortstudies en die experimentele studies, als je die opnieuw bij elkaar optelt en opnieuw analyseert, dan krijg je een meta-analyse of een systematische review. Ja. Nou, en dat zijn onderzoeken, dat is nog steeds geen waarheid, hè? Nee. Want het kernprincipe van de wetenschap is ignoramus. Wat betekent, we weten niet. Wetenschap is niets anders dan het hebben van een open geest. Van open-minded zijn. Ignoramus betekent letterlijk, geen enkele theorie is heilig. Je mag altijd vragen stellen. Dingen mogen altijd opnieuw onderzocht worden. Dat is het kernprincipe van de wetenschap. Ja, oké. Okay. Maar dat topje van een piramide, wat heb ik gedaan? Want ja, op een gegeven moment had ik wel een beetje een lege maag. En had ik zoiets van, ja, ik moet nu toch een keuze gaan maken. Precies, van wat is het beste? Dus wat heb ik gedaan? Ik heb al die studies
al die meta-analyses en reviews op het gebied van geluk en gezondheid uit de peer-reviewed magazines, omdat die aangeschreven staan als de beste journals, als de beste tijdschriften. Ja, de Lancet bijvoorbeeld. Ja, de Lancet, de Nature, de JAMA. Ja, die heb ik op een rijtje gezet. Oké. Okay. Wat komt daar nou al 130 jaar lang ongeveer, zo lang zijn we er nu mee bezig. Ik ga het puntje van mijn stoel zitten. Wat komt daar nou al zoveel jaar consequent uit naar voren als het optimale dieet voor de mens? Ja. En dat vond ik echt mindblowing. Ja, we hangen aan jouw lippen naar dit waanzinnige verhaal, maar voordat je daar antwoord op geeft. Het is toch bizar, hè? Dat in deze wereld draait alles om wetenschap. Ja. En jij laat nu eigenlijk al zien in 6 minuten van wat is nu eigenlijk wetenschap? Ja. En is dat nou wel keiharde wetenschap? Nou, daar heb je het antwoord al op gegeven. Ja. Maar toch hangen we alles op aan wetenschap. En daarmee is ook alle discussie van tafel. Als je zegt van ja, maar dat is niet wetenschappelijk bewezen. Dus als we zeggen ja, dit plantje is hiervoor goed, maar het is niet wetenschap, dan wordt het al aan de kant geschoven. Dus we varen helemaal, als het gaat om onze gezondheid, op de wetenschap. Wat eigenlijk dus geen bewijs is. Het overgrote deel van de wetenschap is, ja, hoe moet ik dat nou netjes zeggen? Ja, zoals jij. Het overgrote deel van de wetenschap is niet geschikt om daar die resultaten te gebruiken voor je eigen leven. Ja. Overgrote deel van de wetenschap is eigenlijk een verkapte marketing tool. Ja. Sorry, met alle respect. Ja. En dat heeft ook al, ik ben zijn achternaam kwijt, maar hij heet Ivo. En die video die gaat al jaren rond. En die zegt ook dat 85% gewoon geen wetenschap is. Dus hij zegt, nog geen 15%, nog geen 15% is echt een wetenschap. Ja. Maar dat is toch wel shocking, toch? Ja, dat is super shocking. Dat is super shocking. Wat belangrijk is om te realiseren, dat zelfs in die 15% zit ook nog heel veel crap. Ja. Ja, maar wat ik heb gedaan, want op een gegeven moment je krijgt honger, je moet toch een optimale keuze proberen te maken. Dus ik ben echt gaan uitzoomen. Ja. Dus ik heb al die beste studies weer op een rijtje gezet en daar ben ik weer gaan van uitzoomen. En wat ik daar als een rode draad in zie, want het is ook nog eens wel, als je die studies op een rijtje zet en ik laat jou daar weer naar kijken, zie jij misschien een andere rode lijn. Ja. Maar voor mij was het heel duidelijk dat er 5 dingen heel belangrijk zijn voor optimale gezondheid. En ik denk dat het belangrijk is dat je die iedere dag binnenkrijgt. Tenzij je van prana kunt leven. Dan is dat allemaal niet meer nodig. Dat zijn er maar weinig. Maar als je net als ik een gewone sterveling bent met heel veel potentie, maar dat niet altijd gebruikt, om het maar zo te zeggen. Dan denk ik dat het handig is als je eerst en vooral het gros van je calorieën uit fruit haalt. Ik denk dat wij echte fruiteters zijn. Onze handen, onze tanden, de enzymen in onze mond, de zuur in onze maag, de lengte en de structuur van onze darmen, onze ogen. Wij zijn helemaal ontworpen voor het spotten, plukken, eten en verteren van fruit. Oké. Ik denk dat wij echte fruiteters zijn. Mm. Ja. Vandaar dat jij zoveel fruit eet. Ja. En ik vertelde in het begin over die klachten die ik had van, ja, inkakken, dat ik echt het gevoel had dat maaltijden mij energie kosten. In plaats van dat ze mij energie gaven. Nou, sinds ik het gros van mijn calorieën uit fruit ben gaan halen, ja, heb ik het idee, zo voel ik dat, dat die maaltijden die geven me energie. Oké, dat is echt het verschil wat je nu voelt. Ja, dat is echt bizar verschil. En ik heb ook het idee dat ik daar echt een groot deel van, ja, mijn sportieve succes aan te danken heb. Want daar begonnen we eigenlijk over, het belang van een snel herstel naar trainen. Ik denk dat het als menselijk lichaam echt moeilijk is om te hard te trainen. Het is bizar wat wij aankunnen. Ja. Het is echt bizar. Mm. Wat wel heel makkelijk is, is om niet voldoende te rusten. Ja, onvoldoende te herstellen. Ja. Dus ik zeg ook altijd, nee, je bent niet overtraind. Je bent underrested. Precies. Ja. Je bent onderhersteld. Ja, helemaal eens. En, want wat hebben spieren nodig? Maar dat heeft ieder mens nodig, hè? Mm. Dus of je nou een heel veel kilometers per dag met je auto rijdt en je geeft ook heel veel gas, of je rijdt hier iedere dag heel rustig met je auto en je geeft niet zoveel gas, die brandstof en dat medicijn voor die auto, dit blijft hetzelfde. Ja. Het enige verschil
van een topsporter ten opzichte van iemand die wat minder vaak beweegt en traint, is dat hij alleen wat minder hoeft te eten. Maar verder zijn we identiek aan elkaar. Dus je hoeft niet een ander, je hoeft niet ineens meer eiwitten te gaan eten. Of ineens meer vlees of meer weet ik veel wat. Dat is echt allemaal... Het enige wat je hoeft te doen is iets minder eten. Als je niet zoveel sport als dat ik doe. Maar wat heb je voor een optimaal herstel nodig? Nou, wij zijn opgebouwd uit miljarden cellen. Hè? Uiteindelijk zijn we energie. Ja. Maar uiteindelijk wat we onder de microscoop kunnen zien... is dat wij opgebouwd zijn uit miljarden cellen. Ja. En die cellen... die kunnen maar op één ding heel goed functioneren. Eigenlijk op een paar dingen. En dat is in eerste plaats suiker. Mm-hmm. Alles wat je eet wordt ook door jouw lichaam omgezet tot suiker. Ja. Dus je wil het liefst voeding binnenkrijgen... wat van nature ook al wat suiker bevat. Want als jij geen voeding tot je neemt wat suiker van zichzelf bevat... je gaat bijvoorbeeld alleen maar vet eten of alleen maar eiwitten... dan moet jouw lichaam allemaal trucken uit de kast halen om vanuit dat vet, of als het echt schrale boel is, vanuit eiwitten, om daar nog steeds suiker van te maken. Dat is alleen heel belastend voor je lichaam. Dat kost onwijs veel energie. Dus je cellen hebben suiker nodig. Op iets anders kunnen ze niet functioneren. Je nieren, je lever, je zenuwstelsel, je brein. Ja. Je brein kan op niks anders functioneren dan op suiker. En ik denk dat je dat wel eens ervaren hebt. En anders zou ik zeggen, daag jezelf uit. Ga gewoon 2 dagen even niet eten. En ga kijken, ja, hoe sociaal blijf je? Hoe goed kun je moeilijke sommetjes oplossen? Dat wordt echt rap minder. Als je geen, als je geen suiker meer eet. Suikerrijke voeding. Want ik vind dat we praten nu over macronutriënten. Ja. En dat is altijd natuurlijk lastig, hè? Want je eet nooit suiker, je eet nooit vetten, je eet nooit eiwitten. Je eet altijd voeding. Precies, ja. Maar ja, dus die cellen hebben suiker nodig. En wat ik heel opvallend vind, en dan herken ik me ook zo als jij aan het praten bent. Maar wat ik bijvoorbeeld fascinerend vind, is ons lichaam kan zelf geen vitamine C metaboliseren. Ja. Dat is bijzonder, hè? Ja, dat is heel bijzonder. Dat kunnen maar een paar... Hè, de cavia kan dat niet. De mens kan dat niet. Maar een tijger of een kat kan dat bijvoorbeeld weer wel. Ja. Maar wij zijn van een externe bron afhankelijk voor onze vitamine C. Ja. Dat is bijzonder. Dat is heel bijzonder. Ja. Wat is daar gebeurd, zou je zeggen? Wat is daar gebeurd? Ja, dat vind ik dan al een bijzondere vraag. Nou, ik heb dan wel eens de neiging om te denken... en ik weet niet of dit waarheid is, maar ja... hou het gewoon tegen jezelf aan. Denk er ook eens over na. En kom met een beter idee als je dat hebt. Maar ik heb wel eens het idee dat dat kan. Omdat wij hadden zo makkelijk en zo veel, zo makkelijk toegang tot producten die van nature zo vol zitten met vitamine C. Dat wij hoefden dat niet zelf aan te maken. Ik denk dat wij, dat ons basisvoedsel, ja, dat is fruit. Fruit en planten zijn de enige plek waar je vitamine C kunt vinden. Ja, we woonden tussen het fruit en alle planten. Ja. Dus ja, waarom moet je dat dan zelf aanmaken? Dus hetzelfde voor zonlicht. Kunnen we vitamine D kunnen we ook niet zelf aanmaken. Nee. Nee, waarom zou je als je de hele dag in de zon loopt? De hele dag in de zon loopt. Ja. Ja. Dus dat is mijn... En je cellen hebben vocht nodig. En nog wel wat meer dingen. Hè? Ja. Eventjes, ik heet Janneke. Dus ik zeg altijd, ik vertel altijd alles in Jip en Janneke taal. Maar... Ja, dat vind ik een hele bijzondere opvallendheid. Dierlijke producten bevatten bijvoorbeeld nooit vitamine C. Nee. Ja, dat laat mij al zien, dat dan begin ik al te twijfelen van, is dat dan wel basisvoeding? Ja. Ja, ik denk het niet. Nee. Ik denk het niet. En daar heb ik natuurlijk nog heel veel andere redenen voor, maar dat vertel ik allemaal wel in mijn boek. Maar dus ik denk dat onze, die top 5, dus ik denk dat onze primaire brandstof is fruit. Hoe meer calorieën uit fruit, nou, dat is bizar hoe groot dat verschil is. Mm-hmm. Ik zou zeggen, ga gewoon het komende jaar iedere dag minimaal 10 stuks fruit eten en 1 groene smoothie. Mm. En ga gewoon voelen wat dat met je doet. Ja. Feeling is understanding. Ja, absoluut. Op 2. Dus fruit is ons brandstof. Bladgroenkruiden, kiemen en zeewier. Dat zie ik als ons ultieme medicijn. Uit de zee. Ja. Als uit zee, ja. Ja, nou ja, zeewier is natuurlijk gewoon de bladgroente van de zee. Ja.
Als je het leuk vindt, vind ik het wel leuk om te vertellen waarom Zeef hier in die top 5 staat. Mm-hmm. Want die top 5 die heb ik gewoon samengesteld als een topsporter. Ja. Ik heb alle producten van de supermarkt heb ik een wedstrijdje met elkaar laten doen. En welke producten komen daar dan consequent als eerste over de finish? Omdat ze gewoon de allerbeste vezels, de allermeeste vitamine, mineralen en andere plantenstoffen bevatten. Ja, en het grappige is dat als je kijkt naar de natuur, maakt de natuur ook een grap met ons. Want als je kijkt naar marine phytoplankton, dat zit vol in de zee. Dat zijn die kleine groene plantjes. De grootste zoogdier op aarde, de blauwe vinvis, die eet alleen maar plankton. En dan wordt die groot en sterk door. En dat is het grootste zoogdier. Die eet echt niks anders dan alleen maar plankton. En hoe komt het dat hij dan zo groot en sterk wordt? Omdat alle nutriënten die hij nodig heeft om zo groot en sterk te worden, in die kleine algjes zitten. Nou, dat zegt dus toch al genoeg. Dat het kleinste plantje op aarde het grootste zoogdier continu voedt. Ja. Ja. Ja, maar als je dit door gaat trekken, zijn er nog meer heel veel dingen ongelooflijk fascinerend. Ja. Ik bedoel, kijk naar een aap. Een aap is bijna 10 keer zo sterk als de mens. Die eet echt alleen maar fruit en wat planten. Ja, dat is mooi. Ja. Maar fruit is dus onze ultieme brandstof. En dan die 4 dingen, dat noem ik medicijn. En waarom noem ik het medicijn? Omdat dat heeft te maken met het principe hormesis. En hormesis betekent dat als je je medicijn niet inneemt, dan word je tussen haakjes ziek in deze toxische wereld. Mm. Maar als je veel te veel medicijn binnenkrijgt, dan word je ook ziek. Hè? Dat is hetzelfde met andere medicijnen. En zo zie ik ook planten. Planten, dat zie ik niet als onze basisvoeding. Wij zijn geen planteneters. Hè? Ons maagje is te klein en te zwak voor het verteren van dierlijke producten. Ja. Maar ons maagje is te klein voor het verteren van planten. He, ga bijvoorbeeld naast een koe staan of naast een geit, dan zie je direct hoe gigantisch groot zijn buik in verhouding tot de rest van zijn lichaam is. En dat laat me, en als je dan vervolgens het vet even wegdenkt voor sommigen, met alle respect, maar als je dan vervolgens kijkt naar je eigen buik, dan zie je hoe ongelooflijk klein buikje we eigenlijk maar hebben. Ja. Ja, en dat is dus niet geschikt voor een grote hoeveelheid eten van planten. Een plant is zo gezond omdat die eigenlijk een beetje giftig is. Een plant bevat alkaloïden, zoals we dat dan noemen, gifstoffen. En als je daar een beetje van binnen krijgt, dan geeft dat een bepaalde prikkeling die je juist sterk, alert en gezond maakt. Maar als je non-stop veel te veel alkaloïden binnenkrijgt, en ik zie dat bij heel veel health freaks die de hele dag groente aan het eten zijn, ja, dan zul je merken dat je energie gaat naar beneden, je buik raakt opgeblazen, je bent misschien wel de hele tijd aan de scheid, je raakt veel scheten. Dan laat mij dat al zien. Oh, dan eet je veel te veel medicijn en te weinig brandstof. Ja. Dus dat is de top 5. En ik zie dat all over the world, als mensen dit in grote hoeveelheden eten, ja, dan heb je een hele belangrijke puzzel. Een hele belangrijk puzzelstukje van de grotere puzzel. Die ligt dan in ieder geval op de goede plek. Ja, nou zie ik die is uit. Ja, en die ook. En die ook. Ja, dus we gaan eventjes schakelen. Die doet het weer. Nee, daar heb je mij voor nodig. Nou, mijn vinger. Nou. Jongens, we gaan even. Nou, klim eroverheen. Dus, oké. Dan moet ik deze. Ja, hij doet het perfect hoor. Top. Super. Af en toe met je, ik knip het er gewoon tussenuit, geen probleem. Nee. Af en toe met je vinger eventjes over dat plaatje. Oh, ja, daar, ja. Top. Jee, wat een kennis verspreid je hier even. Maar wel hele belangrijke kennis, Janneke. Maar nou ben jij ook auteur. Ja. En heb je de kennis verweven in wat boeken. Ja. Volgens mij heb je er nu 3 geschreven. Je bent met je vierde boek bezig. Ja. Kan je iets vertellen over je eerste boek wat je hebt geschreven? Wat was de aanleiding van je eerste boek? En waar gaat hij over, in het kort? Ja, mijn eerste boek. Ik heb altijd voor de grap gezegd, koop dit ding nou even voor 2 tientjes. Ja. Want dit wordt een collectors item. Nou, en dan ben ik natuurlijk 100.000 keer uitgelachen. Mm. Janneke, grote mond, bla bla bla. vervolgens is dat boek een aantal keer gedrukt. En
Ja, dat wordt nu niet meer gedrukt. En dat gaat nu voor meer dan 100 euro over Marktplaats. Oké, okay, hoe heet het boek? Supersnel herstel. Supersnel herstel. Ja, omdat ik van mening ben dat wie het snelst herstelt, is uiteindelijk de winnaar. Mm. En dat zie je echt in ieder aspect van het leven terugkomen. Ja. Dat iemand die heel hard kan werken en daar heel snel weer van kan herstellen. Mm. Dus die heel snel, die heel veel energie kan geven, maar vervolgens bij machten is om die energie weer heel snel aan te vullen. Ja, die gaat zich onderscheiden. Ja. Want uiteindelijk zie ik dat energie is wat het verschil maakt in het leven. Ja. Je kunt heel veel kennis hebben, je kunt heel veel goede connecties hebben, je kunt heel veel diploma's hebben, je kunt heel veel geld hebben. Het is allemaal waardeloos, sterker nog, het is allemaal super frustrerend als je niet de energie hebt om daar iets mee te doen. Ja. Energie is wat het verschil maakt. Dus ik ben er altijd heel erg op gericht op wat kost mij energie, en daar blijf ik dus heel ver bij vandaan, en wat geeft mij energie, en daar, ja, daar ben ik, daar voel ik me heel erg tot aangetrokken. Ja. Nou zeg je, ja, het aanvullen, hè, is natuurlijk belangrijk. En dan doel je natuurlijk ook op voeding. Maar de factor rust. Wat heb je daarover gezegd in je boek? Want de rust is natuurlijk van essentieel belang. Ja. Ja. Nou, en dan denk ik dat het belangrijkste is om te weten dat ik zie de wereld eigenlijk relatief als een neutrale plek. Mm-hmm. Iets is niet goed, iets is niet fout, iets is niet mooi, iets is niet lelijk, iets is niet stom of oneerlijk, of mooi en eerlijk. Nee, de wereld om ons heen is eigenlijk gewoon neutraal. En jij gaat met jouw gedachten, ga je die neutrale kleurplaat invullen, ja, intekenen. Ja. Dus ik zie dat we heel veel, heel onrustig worden eigenlijk. Niet van het hebben van een druk leven, want het is echt, wij als mens, wij kunnen bergen verzetten. Ja. Maar dat we heel veel onrust genereren voor ons lijf door maar de hele tijd die gedachten serieus te nemen. Nou. Die gedachten die ons de hele tijd meenemen naar angst hebben voor de toekomst. Mm-hmm. En oeh en a en als dit en als dat en als maar goed en of dat. En de hele tijd spijt, schuld en schaamte hebben over het verleden. Mm. Nou, en als jij los kunt koppelen dat jij niet die gedachten bent, maar dat jij de keuzemaker bent, dat jij het bewustzijn bent die gedachte heeft, nou, dan heb je al zo ongelooflijk veel rust in één klap in je leven. Ja, dan wordt slapen leuk, dan wordt werken leuk. Ja, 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 precies. En dan, dus dat zie ik eigenlijk als belangrijkste factor voor het hebben van rust. Ja, ja, dat is eigenlijk, ik zit eigenlijk precies op dezelfde lijn, want als je kijkt naar welke factoren in balans met elkaar je gezondheid bepalen, dan kijken we bijna altijd naar de fysieke kant. Hè? Maar we vergeten je mentale gesteldheid. Ja. Je emotionele gesteldheid. Ja. Maar ook je spirituele ontwikkeling. Ja, en absoluut. Die drie die worden bijna altijd vergeten. Maar dat maakt uiteindelijk wel. Ook bepaalt dat je zelfs je prestatie zeg maar, op topsportniveau. Maar ook zeg maar, hoe succesvol je bent in je leven. Of, in relaties, in relaties, in je werk. In alles eigenlijk. In alles. Letterlijk in alles. Ja, ik wilde als kind rechercheur worden, omdat ik echt gefascineerd ben door de vraag, wat hebben, doen, laten, eten, drinken, denken mensen die gezondheid hebben op alle fronten. Dus daar bedoel ik mee fysiek, mentaal, financieel, emotioneel, spiritueel, relationeel, seksueel. En dan hebben ze wel. Dus ja. Nou, dat is echt een, er zijn, ik vind, Het is een klein select clubje die dat heeft. Ja. Maakt het wel voor mij fascinerend om die mensen te bestuderen. Wat is hun geheim? Ja. En ik ben daar helemaal in gedoken. Zo, wat is hun geheim? Wat kan ik van hun leren? En en daar hebben we het in mijn podcast ook al een beetje over gehad. Maar ik zie dan terug dat er twee en misschien wel drie dingen heel belangrijk zijn. Maar sowieso het hebben van zelfkennis. Dus wat ben jij? Wie ben jij? En dan denk ik dat er een, zal ik het concreet opnoemen? Ja, graag. Nou, in eerste plaats denk ik dat het belangrijk is om te weten wat je niet bent. Je bent dus niet die gedachte. Je bent niet Europees of wereldkampioen. Dat is allemaal niet wie je bent. Dat is, hè, zoals Eckhart Tolle dat al zo mooi noemt, een illusoir identiteitsbesef. Dat zijn allemaal etiketten die jij op jou zelf hebt geplakt en dat is absoluut niet wie je bent. Ik probeer ook altijd te zeggen, ik zeg niet dat het altijd lukt, maar ik zeg ook altijd,
kijk naar me. Dit is wie ik ben. En mijn naam is Janneke. En ik hou van roeien. En ik geniet heel erg van schrijven. En je maakt me niet gelukkiger dan een groep mensen trainen. En ik heb een podcastshow. En dat is eigenlijk al helemaal niet wat ik heb. Maar nou, dat. Dus dat is... dus weet wie je niet bent. Dat is denk ik belangrijk bij het kopje zelfkennis. Wat ik vervolgens heb ontdekt, wat super belangrijk is, is om te weten, en dan gaan we echt even helemaal terug, maar ik ga ze gewoon stap voor stap opnoemen, is om te weten met welke intentie ben je gemaakt. En dan denk je echt, wow, moet ik dat aan mijn ouders gaan vragen? Ja, ja. En toch zie ik dat het super belangrijk is om daar bewustzijn op te hebben. Je hoeft er geen oordeel over te hebben. Nee. Hoe je gemaakt bent is niet goed of is niet fout of is niet mooi of is niet lelijk. Maar het is wel belangrijk om te weten hoe ben je gemaakt. Vervolgens is het belangrijk om te weten hoe reageerde je moeder toen ze door had van, oh, ik ben zwanger van jou. Ja. Dan denk je echt, waarom moet ik dit weten? Weet je, je hebt dan nog niet eens een brein. En waarom moet je dat weten? Nou, omdat we terugzien dat zo'n ongelooflijke, bizarre, maar toch bepalende imprint geeft voor wie jij bent en hoe jij doet en hoe jij denkt. Die informatie krijg je mee. Die informatie krijg je mee. Dat is toch bizar? Nou ja. Dat is wel bizar. Maar, en ik zie dat er echt een soort van magie ontstaat als je daar gewoon simpel kennis van hebt. En daar gewoon naar luistert. En verder hoef je er eigenlijk ook niet eens zoveel mee te doen. Maar het weten is wel belangrijk. Ja, dus hoe ben je gemaakt? Ja. Hoe reageerde je moeder? Ja. En vervolgens gaat je moeder, die gaat dat aan haar omgeving vertellen. Ja. Hoe wordt er dan op gereageerd op dit nieuws? Ook weer, er is geen goed, er is geen fout, maar heb er wel kennis van. Dan is een hele belangrijke ding, iets waar je kennis over moet hebben. Hoe ben je vervolgens geboren? En hoe heeft je moeder zich tijdens het geboorteproces, maar ook tijdens de zwangerschap gevoeld? Het is bizar hoeveel invloed dat op jou heeft. Heb daar kennis van. Nou, dan ben je geboren. Dan is het heel belangrijk om kennis te hebben over wat zijn nou eigenlijk echt jouw verlangens. Dus stel je voor, alles mag, alles kan en alles lukt. Wat zou jij dan het liefste doen? Wat zou jij dan het liefste laten, eten, drinken? Maar wat zijn jouw verlangens? Dan is het heel belangrijk om kennis te hebben over wat zijn jouw valkuilen. Dus wat is gedrag? Bijvoorbeeld jij, Art, gaat vertonen als dingen tegenzitten. Ja. Als je pech hebt. Als het mislukt. Als je een nee krijgt te horen. Als mensen om je heen treuzelen terwijl jij iets heel graag wil. Wat voor gedrag ga je dan vertonen? Super belangrijk om kennis over te hebben. Dus wat zijn jouw valkuilen? Dan is het super belangrijk om kennis te hebben. Dat was voor mij echt in mijn leven echt een enorme gamechanger. Is waar sta jij in het familiesysteem? Dus het hoeveelste kind ben jij? Met alle miskramen, abortussen, et cetera, meegerekend. Ik dacht altijd dat ik de oudste was. Nee. Ja, blijkt niet zo te zijn. Belangrijk om te weten. Is ook weer geen goed en fout, maar wel je licht op schijnen. En vervolgens kwam ik erachter dat ik al vanaf heel jong in mijn leven een oordeel had over bepaalde keuzes die mijn moeder heeft gemaakt. Dat is echt dodelijk. Nou, niet dodelijk, maar... Ja, maar heeft invloed. Heeft enorm veel invloed. Als je een oordeel hebt over je ouders, of je hemelt ze op, dat kan ook. Ja. Dat is de andere kant. Bijvoorbeeld, ik had er wel een beetje een handje van, dat als iemand iets vervelends zei over mijn vader, dan nam ik dat heel erg persoonlijk. Want ja, mijn papa was toch de grootste, sterkste, beste papa van de wereld. Dan lach je nu. Maar er zijn echt best wel veel mensen die hun ouders op een voetstuk plaatsen. Ja. Of die een oordeel over hebben over hun ouders. Omdat ze denken van, Jezus, hoe kon je dat nou doen? Terwijl jij in die situatie met precies hetzelfde bewustzijn, jij zou precies dezelfde keuze hebben gemaakt. Dat is voor mensen heel lastig te verkroppen. En toch is het zo. Maar ik kwam er dus ook achter dat ik aan de ene kant een oordeel had over mijn moeder en aan de andere kant mijn pa een beetje zat op te hemelen. Dat is niet goed voor je leven. Daar gaan dingen tegen zitten. Dan ga je pech hebben. Dan ga je in patronen zitten die niet dienend zijn. Dus nu kan ik mijn pa veel beter zien voor wat het echt is. Nou, het is een toffe peer, maar het is ook gewoon soms een klootzak. Ja, het is gewoon net een mens. Ja, ja. En mijn moeder kan ik ook veel beter zien. Die heeft echt, zoals iedere moeder doet en ieder mens überhaupt, met de kennis, kunde en middelen die ze heeft, is ze altijd geprobeerd een optimale beslissing te maken. Nou,
Dat is voor jou zo, dus voor mij zo, dus voor alle moeders zo, voor alle vaders trouwens ook. Wil niet zeggen dat dat altijd goed uitpakt. Soms is het goed broerd wat er dan uitkomt. Maar door geen oordeel meer te hebben over mijn ouders, merkte ik dat ik op de goede plek ging staan in het familiesysteem. En dat was echt, toen ik op de juiste plek ging staan, echt direct vanaf de volgende dag, was onze relatie compleet anders. Dat was echt mindblowing. Ja. Ik vond het echt bijzonder. Ja. En heb je dat dan helemaal zelf gedaan, dat proces? Of heb je daar ondersteuning bij gehad? Want je hebt heel veel familieopstellingen en therapeuten die zich in dat werkveld begeven. Of heb je dat allemaal zelf bij de kop gepakt en opgelost? Ik geloof erin dat je in deze wereld kun je niks alleen. Nee. Ik probeer echt op ieder gebied van mijn leven, ja zelfs met het opruimen en inrichten van mijn huis, heb ik geprobeerd een expert te vinden. Wie is er expert op het gebied van familiesystemen? En ik heb nooit familieopstellingen gedaan. Ik weet niet, daar word ik absoluut niet naartoe getrokken. Ik heb het op een hele andere manier aangepakt. Met Ganga Hogendoorn, daar heb ik ook een podcast over gemaakt. Dus er zijn heel veel wegen die naar Rome leiden. Maakt ook niet uit wat je doet. Tenminste, dat denk ik. Ik heb niks met familieopstellingen. Maar dat ligt waarschijnlijk gewoon aan mij. Ja, dat is ook voelen wat wel en niet bij je past. Ja, waar word je naartoe getrokken? Ik werd naar andere dingen toegetrokken. Nee, ik heb... dat is, als er een paar dingen zijn die je van een topsporter kunt leren, is het in eerste plaats temporiseren. Mm-hmm. Dus wissel dagen waarop je alleen maar telefoontjes hebt af met dagen waarop je in stilte echt met je beste werk bezig bent. En ga niet altijd iedere dag bellen. En iedere dag proberen aan je beste werk te bellen. Dat is veel te monotoon. Dat is veel te... Ja, hoe moet ik dat nou zeggen? Dat ramt echt uiteindelijk alle energie en alle productiviteit uit je handen, denk ik. Ik denk dat het belangrijk is om te temporiseren. Dus sommige dagen zit het gas er echt maximaal op. En sommige dagen, ja, peuter je uit je neus. Lig je in je bed of... Ja, laat je haar groeien, tel je wolkjes en ja, verveel je je eigenlijk. Omdat, ja, dat is zo belangrijk. Ik zou zeggen, neem ook nooit je telefoon mee naar de wc of naar de slaapkamer. Nee. Die momenten van omscharrelen noem ik het, die zijn zo belangrijk. Dan komt echt, hè, als je ook Einstein, ik vind dat zo fascinerend. Als hij een hele moeilijke, voor een hele, ja, een moeilijk vraagstuk had, ging hij altijd op bed liggen. Ja. Ging hij op bed liggen? Met een bos sleutels in zijn handen. En die sleutels die had hij dan zo naast zich. En op het moment dat hij dan in slaap viel, dan liet hij die sleutels los. En dan werd hij wakker van die klap, van die sleutels die op de grond vielen. En dan werd hij wakker en dan ineens kwamen de oplossingen. Ja, dan kwamen de aha-momenten. Ja, precies. Dus ja, temporiseren. Ja. Maar een ander ding, en er zijn nog heel veel meer lessen van de topsporter, maar een andere vind ik superbelangrijke les is coaches, mentoren, trainers, therapeuten. Omring je met de beste en leer van hem. Ja. Ga niet overal altijd hetzelfde het wiel uitvinden. Er zijn echt zo ongelooflijk veel vaklui alleen al in Nederland. Ik snap, ze worden zelden tot nooit vergoed door de zorgverzekering. Ja, dat is even een ander issue. Maar ja. Maar er is zoveel moois, alleen dan in Nederland. En het is echt, ik ben ze stuk voor stuk allemaal echt onwijs dankbaar. En wat je ook van een topsporter kunt leren, in ieder geval, zo heb ik er altijd in gestaan. Wat ik ook zie, als ik niet een 10 ben, maar ik begin af te zakken naar een 9,5, dan ga ik al hulp vragen. En wat zie ik nou echt heel veel mensen doen, die voelen, ik ben geen 10 meer. En dan laten ze zich afzakken en nog verder afzakken. En dan, ik weet niet wat ze doen. Maar als dan de pijn van waar ze dan in zitten echt heel erg groot is, ja, dan gaan ze pas in actie komen. Ja, dat vind ik lastig te bevatten. Ja. Vind ik echt lastig te bevatten. Als jij je niet straalt van geluk en gezondheid, wat volgens mij je eerste mensenrecht is, kom in actie. Vraag hulp. Maar het blijkt dat er een paar woorden zijn die de mens heel lastig vindt om uit te spreken. Een heel moeilijk woord is bijvoorbeeld totalitarisme. Ja. Terwijl we daar middenin zitten. Ja.
En iets anders wat wij als mens echt super lastig vinden om uit te spreken is... volgens mij heb ik hulp nodig. Ja, ja, dat vinden heel veel mensen heel erg lastig. Om echt hulp te vragen, ja, om die drempel over te gaan. Ja. Maar er zijn zoveel goede mensen in Nederland die hulp kunnen bieden. Ja. Jee, wat een kennis en inzichten geef je zo eventjes in een grote waterval mee. Dus dank je wel daarvoor. Wij hebben nog meer boeken geschreven. Ja. Het tweede boek. Mm-hmm. Waar ging het tweede boek over? Nou, je moet je voorstellen dat eerste boek... dat heb ik gewoon uit de losse pols geschreven. Mm-hmm. Over hoe ik de wereld zie. Over hoe ik denk... ik heb dat boek gewoon uit de losse pols geschreven. Over wat ik aan de lijve heb ondervonden. Wat ik zie als ik de wereld in kijk. Over wat ik echt raar vind als ik om me heen kijk. Over dingen die ik echt niet snap. En die heb ik daar gewoon in opgeschreven. En ik kreeg non-stop terug... Janneke, wat een prachtig boek. Wat echt een prachtig boek. Mm. Echt, ik heb het aan één ruk uitgelezen. Mm. Fantastisch. Maar... je bent wel een beetje de enige roepende in de woestijn, hè? Ja. En hoe kom je hier eigenlijk bij? Waarom denk je zoals je denkt? Waarom zie jij... Waarom? Mm. En toen werd er eigenlijk wel een soort van mij gevraagd van... Kun jij een beetje beter uitleggen waarom je schrijft wat je schrijft? Waar komt dit vandaan? Waar heb je het op? Waar is het op gebaseerd? Nou, dat heb ik in die andere boeken opgeschreven. Dus ik merk, altijd als ik praat of schrijf, dan hou ik drie dingen in mijn achterhoofd. Het eerste is dus die topsportprincipes. Wat kunnen we leren van dat kleine, selecte, illustere gezelschap wat gezondheid heeft op alle fronten in zijn leven? Het tweede, wat ik ook altijd in mijn achterhoofd hou, is dat eenheidsbewustzijn. Ik ben jij en jij bent ik. Ja. We zijn één. We komen uit dezelfde universele bron van liefde. We leven ook met z'n allen op deze aarde. Ja. Er is waarschijnlijk wel meer. Mm. Daar twijfel ik niet aan. Maar toch moeten we het nu doen met deze gezamenlijke moeder, namelijk moeder aarde. Ja. Dus jouw gedrag heeft invloed op mijn gedrag. En mijn gedrag heeft invloed op jouw gedrag. En ik denk dat als mijn gedrag ten koste gaat van jouw gedrag, dat dat indirect ook een verlies is voor mij. Dus ik streef altijd naar een win-win. Ik wil altijd dat mijn winst niet ten koste gaat van iets of iemand anders. Nee. Dus dat is altijd wat ik in mijn achterhoofd hou. Dus als voor mijn plezier of voor mijn winst of zogenaamd voor mijn gezondheid iets of iemand anders moet lijden, dan snij ik daar indirect mezelf ook mee in de vingers. Ja, ja, prachtig hoe je dat zegt. En dat zie je ook terug in alles wat je doet. De win-win, hè? Dat zie ik ook op je website en in al jouw activiteiten. Ja. En dan wil ik toch even hebben nog over jouw derde boek, De Eiwitleugen. Met een hele scherpe titel. Zonder daar heel ver over uit te wijden, moeten mensen vooral het boek lezen. Maar kan je even een tipje van de sluier oplichten? Van wat mensen echt zouden moeten weten, zeg maar, over de hele eiwithoax, laat ik het zo maar zo noemen. Ja. Nou, en dan ook hoor ik ook weer mezelf als jij aan het praten bent. Maar ik vind het gewoon fascinerend dat letterlijk als je ziek bent, als je zwanger bent, als je topsporter bent, als je te dik bent, maar ook als je veel te dun bent, dat vind ik al opvallend, eiwit is wat de klok slaat. Ja. Terwijl als ik in het topje van die piramide ga kijken en ik pak al die onderzoeken met heel veel bewijskracht, ik wil niet zeggen waarheid, maar wel met veel bewijskracht, als ik die allemaal op een hoop gooi, dan komt daar voor mij consequent in naar voren dat eiwitten echt heel schadelijk zijn voor het menselijk lichaam. We hebben ze wel nodig. Ja. We hebben een kleine hoeveelheid nodig. Maar als jij in verhouding veel te veel eiwitten gaat eten, hoe moet ik dat nou netjes zeggen? Mm. Dat is volgens mij niet slim. Dat is niet slim. En dan direct denk ik, hoe is het dan toch mogelijk dat non-stop uit die betere onderzoeken naar voren komt dat maximaal rond de 10% van je calorieën uit eiwitten halen optimaal is? Hoe kan het dan dat zieke mensen en al die andere mensen non-stop van hun dokter, van hun leraar, van de voedingscoach, van de fitnessinstructeur en van 99% van de boeken horen dat het echt super belangrijk is om heel veel eiwitten te eten? Ja, dat vind ik fascinerend. Hoe kan dat? Ja. Nou, al die machten en die krachten die daarachter zitten, die heb ik allemaal in dat boek uiteengezet. Oké, lees het dus, dat boek. Ja, ja, ik,
ik vond het fantastisch om te schrijven. Ja. En ik krijg non-stop terug dat het erg leuk is om te lezen. Dus ja, wat moet ik daar meer over zeggen? Nou, mensen moeten vooral gaan lezen. Ja, never judge a book on its cover. Ja. De titel is een tikkeltje misleidend. Dat kan ik wel alvast zeggen. Oké. Okay. Ja, mensen zeggen wel heel vaak van, ik dacht echt dat het over eiwitten zou gaan. En ja, daar gaat het ook wel over, maar het gaat over zoveel meer. Oké, okay, dus vooral dat boek gaan lezen. We zullen hem ook in de gratis PDF bij deze podcast, zullen we hem, waar je hem kan bestellen. Op jouw website waarschijnlijk. Leuk. Gaaf, ja, dankjewel. Die doen we erbij. Nou ben je ook met de vierde boek bezig. Wanneer is die klaar? Wanneer kunnen we die verwachten? Ja. Is dat een lastig als schrijver? Ja, heel lastig, want ik heb het idee dat ik op een punt ben dat er nog dingen door gaan komen. Ah, okay. Ja, dus ik heb, vind ik, het staat voor 99% op papier. Ja. En ik snap ineens waarom ze het spreekwoord uit hebben gevonden, de laatste loodjes wegen het zwaarst. Oké, okay. Die voel je nu. Nou ja, ik wil het niet forceren. Hmm. Ik merk als ik in flow ben, dan ram ik dingen, dan komt het heel makkelijk. En ik heb het idee dat ik nog eventjes wat dingen beter moet snappen en wat dingen helderder moet krijgen om dat echt weer in Jip en Janneke taal op papier te kunnen zetten. Oké, wat is het onderwerp? Onderwerp geluk en gezondheid. Geluk en gezondheid. Ja, ja, nou, daar kijken, daar kijken we zeker naar uit. Dank je. Nou, we zijn bijna al een uur verder. Wow. Dus we gaan langzaam naar de afronding. Ja. Maar wat een inzichten en tips die je vandaag eventjes aanreikt. Nou ben je ook heel veelzijdig als onderneemster. Kan je even in een nutshell vertellen aan de mensen wat je allemaal bezighoudt? Dus waar onderneem je? Wat bied je aan? We zullen ook de website toevoegen bij deze podcast. Maar wat doe je allemaal? Dus naast je sport en je moederschap onderneem je ook heel veel. Ja, dan is er nog maar een heel klein beetje tijd over. Ja. En in dat klein beetje tijd ben ik echt altijd, super selectief op met wie ik samenwerk. Ja. Dus ik heb gemiddeld 1 tot 2 dagen per jaar heb ik mijn website open. Mm. Dan moet je erbij zijn en dan doe ik hem ook weer dicht. Want ik zou het zelf nogal stom vinden als ik ten onder zou gaan aan mijn eigen succes. Ja, dat wil ik niet. Mm. Dus ik ben daar super selectief in. En voor mensen die echt, echt intrinsiek gemotiveerd zijn en die super graag met mij willen samenwerken, mijn ideale klant, die zou ik ook op Duitse laten passen. Daar zou ik mee op vakantie willen. Dus ik wil echt een klik voelen. Ik wil echt voelen van yes, wij moesten elkaar inderdaad tegenkomen. En wij moeten met elkaar mooie dingen bouwen. Ja, Duits is je dochter. En Duits is mijn dochter, ja, precies. Dus dat zijn de mensen waar ik mee samenwerk. Maar zijn dat dan sporters, bedrijven of een mix daarin? Of, dat zijn CEO's. Ja? Dat zijn gewone mensen. Gewone mensen die op allemaal verschillende manieren met het leven bezig zijn. En denken van, ik moet Janneke hebben, want die voegt echt iets toe. Ja, ik wil werken. Ik ben hier maar een flits. Ja. En ik wil er wetende dat het eigenlijk redelijk zinloos hier is. Op een bepaalde manier toch er het beste van maken. Ja. Dat soort mensen. Dus ze willen in eerste plaats bouwen aan zichzelf. Ze willen dat vat van eigenwaarde, van zelfliefde, dat zo ongelooflijk vol zit, dat de liefde, de energie, de creativiteit, dat het over de randen klotst. Dat ze kunnen gaan geven vanuit overvloed. Als je dat graag wil, dan ben je bij mij aan het juiste adres. Als jij iemand bent die zegt, nou, goed is goed genoeg. Ik vind het allemaal wel prima zo en daar ben ik helemaal prima mee. Dat is mijn doelgroep. Nee, bij mij kom je omdat je misschien wel al een 8,5 bent, maar zin hebt om te kijken van hoe word ik een 10 of een 11, zeg ik wel een soort grap. Mooi. En dat werk ik op, je kunt eigenlijk op verschillende manieren met mij samenwerken. Makkelijkst en goedkoopst is koop mijn boek of luister naar mijn gratis podcast, de Win-Win podcast. En vervolgens zijn er na 2 opties, of ik werk 1-op-1 met je samen, of je werkt in een groep met mij samen. Dat is het. Oké. Okay. Ja. Heb je nog een laatste afsluiten voor de mensen? Laatste afsluiten. Wat zou je ze nog willen meegeven? Nee, wat wil ik ze meegeven? Ja, denk win-win. Denk win-win. Dat vind ik echt een gamechanger. Als jouw gedrag ten koste gaat van iets of iemand anders, weet dan dat je daar zelf
dan ga je jezelf ook verliezen. Ja. Dus probeer, en dat is best wel moeilijk hè, vandaag de dag. Maar probeer ernaar te streven dat, dat alles, alle keuzes die je maakt, dat dat win-win keuzes zijn. Ja. En dat vind ik zo fascinerend aan fruit. Die fruitboom, die biedt vrijwillig en in overvloed, mm-hmm. hè, vanuit overvloed, biedt hij zijn fruit aan. Ja. Eet mij. Ja. Want dat is super lekker voor jou. En jij gaat die pitten ergens anders uitspugen of uitpoepen. Ja. En dat is, dan heb ik weer een nieuwe boom. Mm. En heb jij straks weer meer fruit. En zie je dat? Die taart die wordt steeds groter. Ja. En daar hou ik van. Als je dat afzet tegen dierlijke producten bijvoorbeeld. Ja, dat vind ik absoluut verlies-verlies. Ja. Een koe die geeft geen melk, zodat jij daar lekker broodjes kaas mee kan gaan eten. Nee, een koe geeft melk voor zijn kalfje. Dus ja, je moet je wel voorstellen. Ik geef nog steeds borstvoeding trouwens. Maar ik probeer me dan in te denken dat Duitse dan net geboren is. En dat er dan een andere diersoort bij me komt en zegt, nou super, wij zorgen wel eventjes voor Duitse. Jij gaat nu vervolgens 3 keer per dag kolven. En dan gaan wij lekker onze broodjes smeren met jouw melk. Probeer dat voor te stellen. Ja. Dat is toch lastig? Ik heb het beeld voor me, ja. Dat is toch lastig? Ja. Dus ik heb zoiets, nee, dat is geen win-win voor mij. En wat ik leuk vind, ik eet nu zelf al 12 jaar zo. En ja, ik ben voor mezelf het levende bewijs dat fruit en planten, die geven je alles om te concurreren met de wereldtop in een van de zwaarste sporten die er is. Om een super groot, sterk, gezond kind te krijgen. Ja, om dus nu bijna 2 jaar lang borstvoeding te geven. Nee, voor mij staat het echt buiten kijf die win-win. Als je zo gaat denken, dat ga je zelf ook alleen maar van profiteren. Ja. Ja. Wauw, dankjewel Janneke voor deze prachtige inzichten. En ik gun mensen jou, weet je. En dat om je kennis, om wie je bent, om je passie. En ik zie het vuur hier over tafel gaan in alles wat je doet. Dus ik hoop dat je nog heel lang op deze aarde mag rondhuppelen en mensen mag inspireren. Heerlijk om naar je te luisteren, maar ook fantastisch wat je met ons deelt. En ik moet heel eerlijk zeggen, ook voor mij weer nieuwe inzichten, zeker. Dus dankjewel daarvoor, ook voor je inspiratie. En ja, sowieso was het een hele leuke dag vandaag. Ja. 2 podcasts over en weer opgenomen. Dus dankjewel Janneke van der Meulen. En jullie bedankt voor het kijken en luisteren naar een nieuwe podcast. En wel een hele mooie podcast met Janneke van der Meulen. Dankjewel voor het kijken. En vergeet niet, je gezondheid is je belangrijkste bezit. Tot de volgende keer. Super! Super! Mooi! Wil jij ook op een supergezonde, verantwoorde manier meer plantaardig eten? Lees dan het nieuwste boek, De Eiwitleugen. Mijn naam is Janneke van der Meulen. In 2019 werd ik voor het eerst wereldkampioen kustroeien. En in 2021 werd ik moeder. Allemaal op een dieet van voornamelijk fruit en planten. Want weet je wat het leuke is? Jij hoeft niet dezelfde fouten te maken als dat ik heb gemaakt. Wil jij ook het allerbeste voor jezelf, de dieren en de aarde? Ga dan naar jannekevandermeulen.nl/boeken.